Waarom zou je het hier in Stramprooi anders zien dan op andere plekken? Het is toch wel, denk ik, ergernis nummer 1. Hè? Of voor uw heg. Maar dat was niet de reden waarom we hier gestopt zijn hier. Als we bij eerder protest tegen hondenpoep zou je moeten stoppen, dan zou je een ander programma moeten gaan maken. En we van die kasteeltjes vonden we wel leuk. Te groot om uit een verrassingsei te komen. En hier staat een deur open. Oh. Oh, die moet erheen. We stonden in de weg. Gaan we die hier wonen dan? Ik denk het wel, hè? Lijkt er wel op. Het zou toch wel echt wel weer bizar zien, hè? We zetten de camera aan en Luc komt aangereden. Dat wordt geproduceerd. Goeiedag. Woont je hier? Nee, Oh. Woont je door? ook niet. Ook niet. Komt je op bezoek? Ja, maar die is Nemers, dus Oh, je is Nemers. nee, die zijn er weg. Hij is Nemers, nee. We zijn dus gewoon ooiers ervan. Dus. Ja, We- de we- ooiers van de Zaven. Kent je het programma onderweg? Nee. Kent je niet? Nee. Nee? Hoe gaat het eigenlijk over? Nou, wij maken een programma bij de Limburgse televisie. En door reden we door de ganse provincie. En als we ergens wat tegenkomen waarvan wij denken van, dat is interessant. Dan zou je wel eens een leuk verhaal aan vast kunnen zetten. Dan gaan we erop af en dat levert al 10 jaar lang hele leuke gesprekken op. Ah, Dat zal ook, maar ja, daar kunnen we niet... Dat weet ze maar nooit. Want wij dachten van, wat zien dat voor leuke kasteeltjes bij de voordeur? Ja, die maakt mijn schoondochter zelf. Is dat zo'n kunstzinnig typeje? Is dat zo'n kunstzinnig type? Ja, weet ik niet, dat kan van alles, dus ja. beetje creatief is dat, joh. Beetje creatief, joh. Oké. Nou, dan boft de zoon door aan mij, hè? Ja, Dat joh, weet dat ik ook kan, niet, joh. dat moeten ze zichzelf uitvechten. Ja, maar daar heb je toch wel een mening over. Heb je een leuke We schoondochter? hebben een heel leuke Kijk. schoondochter. Kijk. Mag ik kwam hier even? Want er is Nemers Toes. Dat is Nemers toe. Wat kwam je doen? Maar wij zien de ouders Ja. van de zoon van de heewoontje. En kom je even kijken of alles in orde was? Juist, Ah, juist. want ze zien op vakantie. Ja, nee, die zien, die hebben een crematie Oh, in Veldhoven. Dat is dat is heel vervelend. iets lelijk gebeurd, joh. Ja. Dat is zelfdoding geweest. En, Ah, wat erg. erg. Wat erg. Dat moet niet leven, dus. Dat huurt allemaal bij het leven, ja. Het Ja, leven dat is huurt. niet altijd, Het duurt je bij, ja. het leven is niet altijd mooi. We moeten er maar wat leuks van maken, want ja, Maar heb je toevallig hier vroeger gewoond? Echt? Nee? Want ziet je ook van Stramprooi? Nee, ik ben wel wierd. Ah, van Wiert. Van de staat. Ja, ja van zeg, Moezel. zeg man. Van Moezel? Van Moezel, ja. Ja, dat is Moezel, joh. En dan krijg je Wiert. Ja. En dan krijg je Kiens. En weet ik veel, en Boshoeven. En je ziet van? Ook van Moezel. Daar kom ik ook vanavond, dus. Dus je kent elkaar al vanaf de Liekere School of zo? Ja, zo gezegd wel, joh. Ja. Dus hoeveel jaar is dat je elkaar kent? Ja, luister, dat is nog niet zo lang geleden dat we 60 jaar getrouwd waren. En dan kosten we elkaar van tevoren al, dus Dus ja. we kennen elkaar zo wat een 65, 66 jaar. Dus heb je toch 5, 6 jaar nog even de kat uit de boom gekeken? Ja. Mooi, nee. Was dat voor de tijd dan niet opvallend? Als ze vroeger gingen ze toch vrij snel met elkaar het huwelijksbootje in, of niet? Nee, vroeger liep het frietje hier lang. Nou gaan ze in een gang samenwonen, maar dat was toen niet, hè. Ja, ze konden ook net zo snel weer uit elkaar Dat tegenwoordig, is hè? ook gewoon, maar ja, Ja. dat is de moeder, dus het is niet ouderwets als je Wil je ook niks weet. meer zeggen dat u elkaar op vandaag. Hè? Nee, dat wordt allemaal veel te makkelijk gemaakt, hè? Ja. De band voor het leven, zou je het toch moeten zien, of niet? Ja. Hey, en ziet Dat is je... eigenlijk ook heel logisch, hè.
dat moet maar allemaal goed gewoon na zoveel jaar. Ik bedoel, je trouwt als je jong zit en Of misschien bleven ze vroeger ook wel te lang bij elkaar voor de verkeerde redenen. ja, die kosten niet van één. Dat ging niet. Dat ging niet zo makkelijk wie nou. Ja. Financieel. Financieel ging dat niet. Ja. Of ze dachten van we blijven voor de kinderen maar bijeen. Ja, Dat is en heel ook veel zo. gebeurd, denk ik. Hè. Ja. Dat is heel veel gebeurd. Geen mos gewoon bij je. Maar wie wordt dat nu wordt dat uitgezonden ergens op? Of, Alleen als je dat goed vindt. Oh, Nee, we zijn er niks goed zonder dat mensen dat snap ik. goed. Nee, maar maar dat duurt dan nog een aantal weken, hè, voordat dat op televisie komt. Ja, ja. Maar en je woont nog altijd in Moezel, joh. echt hoor. Ja. Wauw. En wat heb je altijd gedaan Ik qua heb, werk? ik heb altijd in de metaal gezet. Al die zo. Ik heb bij meeste tijd heb ik bij Van Aartsen in het paneel gewerkt. Oh, dat zit me niks. Bestaat dat nog? Dat is een veevoederbedrijf, die maken alle machines voor de veevoeder. Oh, dus die maken machines. Ja, Oké. ja. Dus je ziet eigenlijk een ambachtsman geweest. Ja. Altijd met handjes gewerkt. Ja. Toen zijn die ook zo zuiver. Ja. Ja, dat ielt, dat is er nou allemaal vanaf, denk ik. Nee. Ik stond al 25, 26 jaar met pensioen. Echt hoor? Heb je nog gebruik kunnen maken van een vervroegde uittreding of zo Nou, gaat? overvroeg, nee, gewoon 60. normaal nog. 60 is het man gestopt met werk. Maar ik ben er al 68, dus Ja. En dat mag ik dan ook omdraaien als ik dat... dat mocht ja. Potverdikkie, dan ziet je nog vet. Ja. We proberen het vol te houden, zolang het gaat, hè. Ja. Wat is het geheim? Dat weet ik zelf niet. Ja, ik vroeg dat altijd. Hè, als... Oliehalen. Oliehalen, dat Oké. is geen. Onblijven alles. Ja. Nee, maar ook, je rijdt nog lekker met het uitje. Dat gaat nog allemaal goed. Ja, dat gaat Ja? nog allemaal. Ja, pas maar rijbewijs nog van 4 jaar gekregen, dus Oké. het gaat allemaal verder. Dus dan kent je tot de 90ste kent je vergoed in principe. Dus dat kan halen willen. Ja. Hé, maar wat mooi dat je Nederlanders al zo lang bij elkaar ziet, maar dat je ook zo lang bij elkaar mag zien. Dat is waar, joh. Ja, maar dat is zo. Maar we zien er nog niet mogen, nog niet. Het schoonste van het geval. Dat zit hier. Dat zit Als dan ook had gelegen, dan word je er al lang tussenuit geweest. Ja, hoe was ik hier? Ja. Ik denk, Je weet niet hoe ze er wordt. Nee. En de prins op het witte paard, ik kwam ook maar niet. dat is hier dus. Ah, kijk. Ah. Weet je nog wie dat ooit gegaan heeft met de eerste kennismaking? Ja, nee, daar weet ik niks meer van. Dat is al zo lang geleden. Ja, vergeet ze dat. We kunnen alles vergeten. En zo maar Val- voor ook dat niet alles ontdooid. Of was er toen drank in het spel? Volgens mij ben ik de zaad geweest middag. Ja. Dat kan goed, joh. Weet je het nog? Ik ook niet. Ook niet meer. Weet je nog Maar dat kwam al van tevoren bij ons met de broer van wegliepen al. Want dat is altijd bij ons gekomen, dus Dat hoor ik kamerui. ja. Ah, oké. Had je toen een bedrijf of een boerderie of gaat? Nee, gewoon een hoes. Ik woon in een hoes. Oké. En jij zelf, kun je van het zuiden af, of hoe kun je het eigenlijk vanaf hier? Want, Ik kom, en ben je eh, hier ik kom van het noorden. zo. Ik kom uit Groot Venlo. Maar ik kom hier altijd geer. Ik vind het een mooie hoek. Dus je kunt gewoon ergens weer en dan kijk waar je op kunt pikken. Maar daar liggen nog een paar oude hoezen, die gaan we even filmen. Nou, nee, ja, wat ik net zei, hè, die kasteeltjes. Ja, ja. Neven de voordeur, die vond ik echt superleuk. Ja. En waar maakt hij dat van? Maakt hij dat van klei of zo? Van klei. Nee, joh. joh. En dat doen ze dan bakken en dan schilderen. En dat bedenkt hij zich allemaal zelf? Ja, het heeft nooit geen les of niks gehad. Nee, dat doet dat zoiets niet. Oké. Nog heel even en hoeven we niet meer te werken en dan kunnen we ervan leven. en Van de dan- kunst. Ja. Hey, en hoeveel kleinkinderen heb je? 3. 3.
3. Maar die zien denk ik inmiddels ook al Ja, op de ja. leeftijd dat ze Ja, ze een auto mogen Dat besturen. denk ik. En ja, die zien... Maar zitten die nog een beetje in de buurt? Een van de kleinkinderen woont zo. Oh, wat het is goed geregeld. Nee, voor papa en mam. Nee, van papa en mam. En die En andere twee? een van de kleinkinderen Ja, woont in één, Eindhoven. Die zit in, die Maar werkt één, in Katrien. Het ziekenhuis in Eindhoven. Dat is Katrien een ziekenhuis. kleinzoon. Oké. Kleinzoon werkt in het ziekenhuis. Nee, die is Kleindochter. gehandicapt. Of kleindochter. En dan heb je nog een kleinzoon en hoe woont hij? Die woont je weer. Hij woont kort bij ons. Dus. Ah, Mijn dochter heb ik hier kort bij me gooien. heb je goed gedaan mevrouw.